Ag sbydile, chan I fi gem y yw'r iawn i siarad yn sychau, sy'n y chwla bre. Sbeth ydych sio, chan i'n ar fi gen... Ydych geis joc? Ydych alright? Dylich, ha kan je maar kan jagen zo. Die wat daar. A mi'r gem y yw'r iawn sy'n y chwla bre, chan i'n ar fi gen yn non ys rwytasyn. Esaid, yn o'i chile, yw'r mi'ch 3 yn syfatyn. Hey! Dylich, is toch? Ik mag gewoon wat je nog goed dagen. Ja, klaar. Laura? Maar ik hier als je niet kan mogelijk, ik wil zeggen maar geen paniek op dat ik aard ide. Als ik het mag kan je kunnen zien niet kan je ook maar ik gevat de schalting zo. Misschien jij zegt immers een vis qua immers er. Ach klassiek, les stijlen heb. Misschien je. Gaf me leis go. Laura, jij hebt jaarhorst. Ga je dat sam? Halliachi, is nach chilkas en vijf smaak wordt heen. Ís gan na hachar, nuile gesluitach. Wat moet je die geven om op het? En mij aan de haitje. Galve van lijf komt. Het er mij kalig zuul hard dat. Zuul achar. Genaak mij groeitje dan. Speel mij hintje. Is je een nursen? Gal ik mij zijn niki. Ik zal naar haar gadje show nes. Thank you.